Het volgende op de lijst heb ik geschreven van mijn been. En intussen ik van mijn been. Ik ben inmiddels even jou een keer vaker. Ik ben tegenwoordig met mijn vrouw ook oppas maken. Ik was 1 keer in de week een dag op 12 vangers van mijn dochter en haar man. En usually is een Utens. Maar goed, die zitten weer baakjes en hebben hier een zeel. Ik denk dat je weet wat ik bedoel. Maar er is echt weer mooi van dat ik heb zelf. Ik heb ooit van mijn benen, dus nooit van mijn BS ben al inschreven als een soort van treerslier. Vooral dat ooit zo vier komt, dat ik er net weer ben. Dat ze er dan net niet zitten, maar dat ik al die dingen wijzen zal. Als ze maar even Jimmy in een net show. Het heet als het mijn tijd is. Als mijn twijfels voor het bestrijden, voor allerlei tussen kom en gaan, wat is het plan voor in de baan? Waarom draait je de zin en door het meeste schaam? Vreugdes die jou, wat is mijn lot? Joost in die cel of in een god, maar liever het meest in de voet. En wit het leven zelfs jou telk zien leven doel. Dus als mijn tijd is, doe het lang omheen. Binnen 4 voet, wil altijd te binnen. Zit in die mensen, zit in die bloed, is mijn bloed. Voor je dat meer niet bent, dan komt grif alles goed. Als die dan mist, de gast, zieke staat vast, als dit verder dorst, sluit dan in eigen, wees even stil. Zo in den heb en weer dat ik er wezen zil. Wees ik net triest, het is aan het jet, dat al wat libben hier rustje. Maar joh, mijn man, ik ben hier nog brug. Geen enkel libben lang of wat is op een oog. Dus als mijn tijd is, gewoon het lang omheen. Binnen 4 voet, wil altijd te binnen. Ik zit in die mensen, ik zit in die bloed, is mijn bloed. Vrije dat meer niet meer, dan komt alles goed. Dus als mijn tijd is, gewoon en lang omheen. Binnen 4 voet, wil altijd te binnen. Ik zit in die mensen, ik zit in die bloed, is in bloed. Voor je dat meer niet meer, dan komt alles goed. Voor je dat meer niet meer, dan komt alles goed.